Nu zijn we in beeld. Wat zullen we eens aan de wereld gaan vertellen? Ja, dat is nou eigenlijk het probleem. Ja, je Wat hebt, moet je nou doen? je hebt allerlei middelen, maar ja. Ja, moet je dat. We gaan even naar binnen lopen. Oké. Ja, welke kant laat je nou uitkijken? Ja, vooruit. Dat zijn wij. Maar die kant lopen op. Ga jij maar voor dan. Dan zien. Even naar Eve. Ja, we gaan even naar eten. Oh ja. Ben jij nou ook al bezig? Kijk, we ketenfilm. Kijken of we nou... Kijk. Dat is Eve. Dit is Eve. Ja? Even wat acteren. Zie ik heel erg. Even terug op televisie. Dat is Jerry. Wil je goed op Jerry? Dat kan niet. Ja, nu. Je doet live op YouTube nu de groet. Nee, ik wil het niet. Hij is een lullig man. Nee, hij... Al die mensen die het nu heel verdrietig maken. Mooi uitvallen in het leven. Ik wil wel bier. Oh, ik wil bier. Mooi. Nou, we gaan afsluiten, lijkt me zo. Ik ga bier halen voor Eve.